niet je eigen content plaatsen, maar andermans content voor de views. Team. Ik ben nog steeds in het lekkere New York, zoals je ziet. Dit is een ander stuk van het Airbnb die we gehuurd hebben. Ja, dit is de bar eigenlijk. Lekker. Ik ga ook eten, ontbijten. We zien hier nu, 8. Waar ik je vandaag over wil hebben. Dus ik heb laatst een video gezien van Thomas Slotboom. Over niet je eigen content plaatsen, maar andermans content voor de views. Een leuke kattenvideo of zo, of weet ik veel, of een kindje die iets leuks doet. En ik was het helemaal met hem eens dat je dat eigenlijk niet moet doen. En waarom zou je dat willen doen, überhaupt? En dan wil ik daarop doorgaan van waarom, vorige keer zei ik het ook, plaats je iets? Plaats je het per se voor de views? Of wil je er een verhaal van maken? Ik begrijp dat je daar gelijk een verhaal van maakt van andermans content. Maar je wilt ook views pakken. En daarin steun ik inderdaad ook Thomas. Want doe nou niet. Pak niet per se die views. Zoveel views. Maar zorg ervoor dat je content echt is. En je kan het wel gebruiken. Ik had het ook in de commentaar gezet. Maar zet het dan in je eigen video. Dus geef er commentaar precies op. En dan laat je een klein stukje ervan zien. En dan een linkje misschien daar naartoe van hey, die kan je vinden. Zodat je wel je verhaal vertelt. En dan ben je echter. Dat wilde ik eigenlijk even kwijt vandaag. Vandaag gaan we in de rainy day in New York gaan we kijken naar Harlem, denk ik. En Harlem. Of en waar gaan we nog meer naartoe? Ja, misschien gaan we die kabelbaan van Roosevelt Island checken. Is goed, ik ga meer in de avond wat van New York zien. En later ga je nog meer footage kijken. En ik blijf mijn video's maken. Heb je andere vragen, let me know. Ik zal nog meer vertellen over mijn learnings. Ik zie je later. Ciao.